Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen. De Rood van L11 Alaaf is een vereniging in ontwikkeling. President Ruud en Alt-Prins Bart hebben nu hun eigen residentie. Daar ontvangen ze gans vastelovend vierend Limburg. Alleen zonder mij, Ire president Tom, fundament, behakken en verlosser huurt het natuurlijk nooit wat. Welkom in het Vastelovenscafé. Het is vet dondersteeg, traditionele beetje de oude vandaag. Wat is het morgen? En morgen is beroep en vriending. Hey! Moest ze beroep uitbeelden, mag ze komen, dat is het Ja, eigenlijk. mag je doen wat ze best. Als Ja. je maar beroep bent. En een kleine theaterstukjes op straat. Oh, heel leuk, ja. Maar eens faken, hè, Ja, jongen. iets gefeken, ik ga best wel gaan dames. Wie kent het? Ja, het zijn alle nieuwe prinsessen. Rimke, Danny, Wendy. En dan hebben we nog Astrid, Claudine, Zoe en Fem. Alle nieuwe prinsesgoeden, alle nieuwe daar merkwoorden. is het Ja, dan. daar komt het dan. Dan is het dan het, hè. Daar is het dan. De prinses! Daar is de prinses met De elfenrood. Ja, welkom. Maak plaats. Maak plaats. En klatjes in de mond. Krijg ik een medaille of een scherpe pin. Oh, lekker. Kom eens kijken of ik met je dansen kan. Welkom. En een rutje beer. Ach, wat een bevierde prinses. Toch heer. Hartstikke idee. Jongen, jongen, weer gesminkt ook op donderdag. Hoi Ingrid, het is een dag weer alweer. Had ze dan nog inspiratie? Want het geeft maar deurtje. Ja, morgen ga je het echt van start. En we gaan lekker remuns vandaag. Dus het ganse gezicht werd gesminkt, Bikas. Ja, want de romun is donkere kleur, of niet? Ja, dat ga ik niet doen, maar wel een gans gezicht. Ik ga wel van een beetje vrolijkheid. Is ze tevreden met een remuns gezicht straks, Kas? Ik haai van een voorkoffer. Dan werd ze ook weer niet meer herkend op straat. Er Heerlijk. werd echt gans stooggeklats nu, hè? Heerlijk, I love it. 25 minuten, Ingrid Hasten. Wederom, gaat lukken. Tiet gaat lopen. Mag je applaus voor de schminkers? Hey! Ja, vergrond de prinsenrooie traditie binnen onze vereniging, want morgen is de grote prinsenproclamatie. Maar ja, dit is altijd een gespeculeer. Niet alleen online natuurlijk, maar ook in de uitzending. En voor vandaag een groot panel om door over na te denken. Ik kom even bij dich, stel ik even voor de hoogheid. Danny, Danny van? de nagraverkus. Applaus. Ja. En met? Zoe, Van de? Rieste, Van de Rieste, applaus. En met? Remke, Van de? Nachtgaver, Dat dacht ik al, ja, applaus. En met? Fem, Van de? van de Rieste. Van de Rieste! Weer vonden we het spannendste om prinses te worden van ik ver. Want wij hadden de oven van tevoren wakker gelegen. Doe hè, dan vond ze het heel spannend. Hey, is het net zo spannend voor grond de balken erbij houden? Want hier kijkt natuurlijk nooit televisie, maar wel op social media. Nou, dan als je de telefoon rijdt ook. Dus de balken komen erbij en dan gewoon voor Prinsenrooien. Laat ze maar eens even zien, wij zijn in de race. Ook dit jaar hebben we weer een flinke stapel kandidaten. Wordt het prinses Mario 1? Of gaan we dit jaar dan eindelijk op zijn Frans? Hebben we een tomtom nodig om door te komen? Of holt Tezenbekker zijn prinsenpak uit de kas? Komen we voor de slumste? Of komen we toch totaal de andere kant op? Pakken we even zo deze pools? Willen we wat wilders? Of toch het geluk van Limburg? Het is tijd voor het prinsenrooien. Poeh, dat was een rijtje. Wij vonden het lastig om in de auto te zoeken. Ja, dat ook, hè? Wat moeilijk, hè? Maar toch, dit ganse panel had tijdens het filmpje vergaderd. En er is een naam gekomen. Wil ze hem eerst even voorlezen? Wie het? Prins Frans de Eerste. Prins Frans, laat hem maar eens even zien. Oeh. Frans Pollux, uit Venlo. Dankjewel, hoogheden. Dankjewel voor het hezen. Dit wordt het Prinsenrooien. Van noord tot zuid kent je geen haar stemgeluid. Zelfs de Randstad kriet plat. Wij kent haar niet, als koningin van het Limburgse leed. En wat is de naam van deze grandame? De koningin van het Limburgse leed. Zingt de allerschoonste liedjes bij de vleet. Generatie op generatie groeit met haar op. Steed al decennia lang in de Limburgse top. De koningin van het Limburgse leed. Jeker vier zijn vastelovend is doelmap compleet. Op jeker zitting Prinsenbal. In café of zaal klinkt de Limburgse nachtegaal.
Ze komt uit een muzikaal gezin. Muziek ging door toes met de paplepel in. Schenk haar een pop, wist toen nog niet. Mijn meisje wordt ooit koningin van het Limburgse lied. Ja la, ja la la la. De koningin van het Limburgse lied. Zingt de allerschoonste liedjes wie de vleet. Generatie op generatie groeit met haar op. Steekt al decennia lang in de Limburgse top. De koningin van het Limburgse lied. Jeker feest en vastelavond is doorbed compleet. Op jeker zitting Prinsenbal. In café of zaal klinkt de Limburgse nachtegaal. Nog eens een gruien. Groot geworden, door klein te blijven, zie ik hem altijd weer bovendrijven. Verwillen haar nog lang niet kwijt, want ze is ons vaste waard. In de vaste lovestijd. Dit kleine grote Limburgs icoon met haar microfoon is ons paradepaardje. Zeg maar visitekaartje, want Frankrijk had de scène en Edith Piaf. Maar vier in Limburg hebben moeder Maas en we hebben Beppie en Beppie Kraft. De koningin van het Limburgse lied. Zingt de allerschoonste liedjes wie de vleet. Generatie op generatie groeit met haar op. Steekt al decennia lang in de Limburgse top. De koningin van het Limburgse lied. Jeker vier zijn vastelavond is doorbed compleet. Op jeker zitting Prinsenbal. In café of zaal klinkt de Limburgse nachtegaal. Beppie is en blief, vergeet dat niet. De koningin van het Limburgse lied. Hatsé! Hartstikke leuk in orde van dit. Ja, in Margraten hebben ze dan niet 1, 2, 3, maar 7 prinsessen uitgeroepen dit jaar. Ja, en het liep wat een complot, of niet, Wendy? Wie zit het van de nachtdravers? Nee, het was geen complot. We wisten het eigenlijk allemaal niet van één. Maar wie vult het om met alleen maar meisjes te zitten? Ja, dit is geweldig. Wat is daar zo leuk aan? Ja, we zien gewoon een hele leuke groep. Vooral, we verkennen het heel goed met één vinger. We zien wel 2 verenigingen, maar het pakt zich heel goed. Maar worden de leuke jongens op? Of wie hebben ze... De leuke jongens wouden geen prins speuren. Ze zien niet op, maar ze zitten heen. Waarom is het belangrijk dat er veel prinsessen werden uitgeroepen? Is dat... Ja, het is een kwestie van emancipatie, ja. Ja, maar waarom dan? Waarom vind je dat belangrijk? Omdat het het langer volhouden als die mannen s'avonds. En wat is het geheim dan? Wat is het geheim? Wien met 7-up in plaats van bier. En af en toe een beetje meer 7-up dan wien. Ja. Hey, hoe is het meest naar uit? Toch naar de optocht. Ja, het bovenop de wagen staan en iedereen kennen zien en het snoepboet gooien. Ja, dat vroeg ik me wel aan. Hoeveel kilo snoep heb ze gekocht? Ik nog niks, dat gaan we vrijdag doen. Doe je dat ook met 7 tegelijk? Nee, dat waren met dus 3. Met dus 3 van de nachtdravers gaan we wel vrijdag samen het snoep kopen. Hey, en liedjes, heb je die ook? Veel liedjes? We hebben nog geen eigen lied, nee. We hossen gewoon op alles wat langskomt. Zo is toch even kunnen vragen. En voor iemand nog toe zit en een liedje wil maken natuurlijk. Ja, weet ze nog een? Zitten er ook liedjes met een randje in Margraten omstreken? Hebben we liedjes met een randje? Nee, we hebben geen liedjes. Nee. We gaan overal gewoon vol erin. We doen niet aan randjes. Dan is Joop in ieder geval niet in Margraten geweest. Maar waar ergens aan is liedjes met een randje van Joop. Ja, zo is het.
Wel leuk, feministisch carnavalsnummer. Buiten dat het een mooi plaatje is, ja, van die dames, is het ook een heel mooi liedje. Dit moest ze niet cancelen, Joop. Dit had een revival nodig. Van alle liedjes wat ik tot nu toe gehuurd heb, vind ik deze nog wel het meest kennen. Want waarom zou je de mannen niet eens voor de gek gooien kunnen werden, toch? Ik vind dat juist het leuke. Ja, we hebben natuurlijk een traditie van 100 jaar. De vrouwen op een bepaalde manier leer te zetten. Met kerkruisvermeertjes en ja, die mokkel en zo. Hoeveel van dit soort liedjes zijn er nu? Weinig. Echt te weinig. Dus nee, dit moet niet in een koffer, dit moet uitvergroot. Nog een keer opnieuw uitgebracht werden. Alle woensheid zoeken zak, die hebben we in bad. Er zijn nog altijd mannen die op vandaag die dat spiegel toch wel even nodig hebben. Ik vind dat de mannen wel eens meer erdoor gehaald mogen worden. Maar ik zou tegen de dames willen zeggen, blijf dit beetje zingen, want het is het wel nodig. Nou, dank je Guus. Ik ben het helemaal met je eens. En ik hoop die andere mannen ook, anders kom ik langs, jongens. Het is tijd voor een enorme quiz, de Samba Telequiz. 1 minuut 11 gaat het duren. De has in de inhang, een sambafoon in de angerhand en een telefoon. En dat zijn nog de mogelijke antwoorden. Ik wil het ganse café vragen te gaan staan om met te spelen. Allemaal even staan. Wie het foute antwoord geeft, moet gaan zetten. Wie aan het eind van de rit nog steeds kiet prijs van onze erepresident. Die meteen ook de tit bijhult. Als er zoiets zit, erepresident, zet hem eraan. Dan is hij de eerste vraag. Er is 1 stadsprinses die solo regeert in Limburg dit seizoen. In welke plaatje is dat? Is dat sambafoon in Weert of telefoon in Landgraaf? Nu laten zien. Het goede antwoord is telefoon Landgraaf. Alle jullie met sambafoons nu gaan zitten, die zijn af. Ja. Vorig jaar wordt een vrouwelijke prins te gast in het Vastelovenscafé. Prins Femke. Van welke vereniging wordt hij? Sambafoon de Eekheuren uit Heerlen, telefoon de Kwas uit Venlo. Laat maar zien, sambafoon of telefoon. Goeie antwoord is sambafoon, de telefoons moeten gezet van de Eekheuren. Is Ariel van de Kleine Zeemermin een prinses? Sambafoon ja, telefoon nee. Telefoon Zuid-Aven is zeker wel een prinses, de dochter van Triton, de heerser over de zee. Hebben we nog tijd voor een vraag? Ja. Nog tijd voor een vraag. Bak af, ik heb gedroomd vannacht, ik word de prinses. Sambafoon, ik hoef er 5 en dronk er 6. Telefoon, toch word ik niet veel anders dan de rest. Telefoon is het goede antwoord. Amalia, Alexia en sambafoon Ariane, telefoon Ariadne. Het goede antwoord is sambafoon, de telefoons en van Zuid-Aven hadden het geworden. Proficiat, dit wordt de Samba Telequiz. Wir komt naar de Einzelgang. Ja, kom maar. Leon van der Bos, Oeterbunk, is er bij 15 maart met hoofdvasten in Limburg, gemeente Landgraaf. De 11e Einzelganger optocht. Het jubileum gaat groot gevierd werden. Ja, vieren, dat is misschien even net aan de orde. Ja, dit huurt wel bij Vastelovend. Vrouwen en de heerser, we hadden hem nog heel even met Spatty Pam Pam. We willen eigenlijk bij de oud-prinsen gaan duien. Vind je dat leuk? Die ben ik enig. Ja? Is het met Bart? Ja, Bart zit... Maar dan moest iets aftreden. Ja, dat ben ik ook gedaan dan. Iets aftreden. Maar verstaan, Pat, die moesten nog gaan zeggen tegen de mensen hoe ze nog Nou, ik wil echt zeker hartelijk bedanken voor de fantastische seizoen wat ik heb gehad. Het was niet alleen met carnaval hartstikke leuk. Ik heb een hele fijne receptie gehad. Ja, als... wat best eigenlijk van mij? Ik heb geen idee. Vuurganger. Hartstikke leuk. Ik heb hier heel veel van genoten. Ik heb het met de hondje in het veld weggesmeten. Ja. En wat truc. Echt enig. Nee, dank jullie wel dat het mooi was. Ja. Oké, ik ga stoppen. Ja, applaus. We beginnen met het kreuntje. Het kreuntje moet eerst het kreuntje, ja. En dan moet hij weer... Ja, en nu dan de scepter. Hij staat nog even. Ja, die ken ik nu nog gekloot. Ja, aan de erepresident. De scepter als laatste der regalia werd ingeleverd aan de erepresident.
Ja, dan nu bij de En dan oud-prinses moet ze is zeggen, het. dan is het weer voor u. Oh, dit is nu weer zoals het altijd is. De normale Miss Patty Pampa. Ja. En nu kent ze dat Normaal. Nu met die oud-prinsen. Oké, En nou. wil ze erbij? Wil ze bij die oud-prinsen, ja. Ja, natuurlijk. Ja, dan moest ben hij niet even op de geleden, knie op die Wat gaan we kist doen, komen zitten. Tom? Alleen maar leuke Wacht, dingen. Wat gaan we alleen maar doen? leuke dingen. Leuke dingen? Ja, ik kan het niet Kan vertellen niet wat. wachten. Sorry voor de panty, even op de knieën, hè, op dat kistje. Ja, nee, dat huurt erbij. Sorry dat je achter me... Ja. Ja. Goed zo. Bij de oud-prinsen komen, dat behelst een aantal dingen. Het is een Limburgse vereniging, dus voorhand gaat Limburgse tradities, waar je aan moest onderwerpen om bij dat selecte gezelschap te komen. Vind je dat goed? Nou ja. Oké, dat begint met het eten van onvervalste Limburgse stinkies. Ik dacht die ganse vlaag. Maar dat is de laatste Ik ruik stap. het er niet. Die ganse vlaag. Wacht even. Is dat één ganstoosje? Ja, pak die maar de helft of zo. Pak ik één. Geet dat met die regel. En dan een keer met het u. Ja, dan maar een flinke hap. Heerlijk. Oh, wat jammer dat er geen geur-tv besteedt, hè? Wat een log in die café, hè? Ongelooflijk. Stap 2. Oh, dan vind ik ze er lekker ogen van. Ik zet hem alvast in. Het Limburgse kruidenbittertje is natuurlijk Els. Liever Expeditie Robinson ben ik terechtgekomen. Ja, heerlijk. Zo. Kan ze meespelen met de echt Limburgs Elske, alstublieft. Dat is toch lekker, joh, Shelly net aan. En hoe is de hering? Of niet de hering? Hebben ze dat ook? En hoe, daar is de vlag, Oh, Hans. daar is de vlag aan ze binnen. Dat is flauwekul en houdt er vanzelf. De laatste plichtpleging is dat ze natuurlijk die eigen prinsfoto in de Oud-Prinsengalerij hangt. En dan is het officieel beklonken. Dan ben ze lid van de Oud-Prinsen samen met Bart Storke. Op 7 juli is er barbecue van de Oud-Prinsen dit jaar. Wie denkt wie mee? Heel veel leuke Wie activiteiten. denkt wie mee? Ja, maar het moet wel even kijken. En geef aan de boer. Oh. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehaald. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehaald. Nog één keer een applaus voor Miss Patty Papa. Ich hab geträumt vannacht, ich war de Prinzess. Ich war de Prinzess. Doch war ich nicht verwandt, das ist der Rest. Want ich heel van uit kom, en stond aan het buffet. En danste geren in de Polonaise met. Ik heel van uitgaan en kan niet meer stoppen. En amuseerde mich met mijn gouden kruintje op. Ja, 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 la, ja, la, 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 la. Wie om de mos geboren is, die goed zich geren de door. En die zich dan een pelsje drinkt, die loert dan een op een oor. Daarom zing ik de hele dag, ik heb het nog in de zin. Ik ken nu graag verraaien, hoeveel ik gelukkig ben. Ik heb gedroomd vannacht, ik word de prinses. Ik word de prinses. Toch war ik niet verwandt, als de rest. Want ik heel van uitgaan en stond aan het buffet. En dan
amuseerde mich met mijn gouden kroontje op. Ja, zeker. Voor alle prinsessen, ik heb gedruimd vannacht. Voor God door Judith Kuipers, ergens in de provincie, Krubbelkes vastelovend. Aurora est. Wie aan Paul en Leo denkt, denkt waarschijnlijk aan dit liedje. Maar in 40 jaar artiest zijn hebben ze nog meer bereikt. Ze wonnen 9 keer het Heerlands concours en wisten 13 keer de finale van het LVK te halen. Met winst in 2004 met dit nummer. En voor dit alles werden ze geëerd. Ze mochten deze week promoveren aan de Narre Universiteit Limburg. En daarom hebben we haar uitgenodigd om vanavond hier haar doctoraal examen af te leggen. Traditioneel gezien zouden voor u begeleid worden door 2 paranimfen. Evel had hier waarschijnlijk niet goed begrepen wat een paranimf zou moeten zien. Die van ons, in ieder geval, wordt aan de ingang door 2 handhavers aangehouden wegens het overschrijden van de maximale Maastrichtse zedelijkheid naar kinderbedtijd. In hun thuishonk De Fabel in Heerlen kijken de kerstverse dokters terug op hoe het ooit begonnen is. Ik ben er leid tegengekomen, uiteraard met vastelovend. Wie voor alle 2 voor de spas een trombone houden gegolen. 4 kosten alle 2 geen niks. Zal ik netjes horen. Schandaal maken. Ja, schandaal maken, dat kostte voor wel. Ja. En we komen dus regelmatig tegen in Wiertschaften. En dan zag ik van ja, ik had een idee voor een liedje zitten, maar ik weet niet wie dat moet. En ik ken geen noten schrijven, maar ik kan hem wel op de monica spelen. En zo, prima. Zo, ik ga naar een kameraad, die studeert aan het conservatorium. Die kent er waarschijnlijk wat chocolade van maken, wat ze leuk vindt. Dit is wie 4 deze kwesties benaderd had in ons onderzoek. Quod erat demonstrandum. Zag de 4 van als we Lieske zouden moeten maken, van wat voor leuk vingen. We zouden van Gerens een slager winnen. Heerlijk. Check, hand voor gedoor. Ja. Wat ze over leuk vinden. Maar jongen, zou ze een keer in de Menammenkoer kunnen storen. Check, hup, gedoor. In de finale van het LVK storen. Check. De zoepkoel. Zoepkoel, precies. En de winnaar LVK 2004, Paul en Leo met 2 maal afgezegd en nog te kort. Nee, die voor ons begonnen zijn, ja. Zo enthousiast zijn voor nu nog altijd. Weet ik zeker, 200%. Dat geldt voor Paul en dat geldt voor mij. Judith Kuipers, ergens in Limburg voor dat echte vastelovensgevoel. Oeh, Kasman. Ja, kijk maar eens in de spiegel. Ja, dat is toch super vet? Ja, ik ga hier wel van, ja. Laat dit maar erop zitten tot zaterdag. Was ze bij uitleggen, Ingrid, wat is de Romeunse touch hij aan? Gewoon gans toegeklapt. Gekladderd, wel met enig gevoel, maar ja, wel een gans geschminkt gezicht, want het hele jaar door mocht ze lekker normaal doen. Nu met deze dag even een beetje extra uitpakken, dat is toch wel erg lekker. Nou, ik zou zeggen, hoorlak erin, rechtop slopen, dat kent ze vast lovend gevieren, joh. Tot zaterdag dan. Mag applaus voor de schminkers. Ja. En daarmee komen we hier aan de sluis van de 4e editie van het Vastelovenscafé van dit seizoen. Mag applaus voor Pappy Kraft nog een keer, alsjeblieft. Voor Miss Patty Pam Pam. En echt danken allen voor het komen. Een fantastisch seizoen ook voor alle hoerigheden. Dankjewel en tot de volgende keer. Om 8 uur, dankjewel. Het café gaat sleten. Kom maar. Draait. Ja. Goed eten, stevig eten. Spek met ei, kook en drank. Op het platteland van vastelovend vierend Europa is dat dé manier om te overwinteren. Om halsreikend uit te kijken naar het voorjaar. In veel landen werden eier en keuk in een zingende beeldeltocht van deur wies deur ingezameld. Gebak of eier in ruil voor een dansje en een liedje. En de opbrengst vervolgens gezamenlijk opeten. Een goeie boom is nodig voor een paar dagen vastelovend.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen.